dat was die val van Champ. We gaan hem zo op YouTube zetten. Hier ligt zijn step. Zie je, je kan het goed zien. Bij de rem, hier ligt de skateboard. Leg een spijkjes op, hè. En hier ligt Champ's step. Oké. Maar Waarom ben ik hier niet eerder opgekomen? Dit gaat 80 keer zo beter. een andere grip tape. Wat de fuck, hoe kan ik dat niet zien? Ja, doe dat niet. Wat doe jij? Ik gooi je in de grond. En dat was Champ's step. We gaan verder. Zei je nou, We gaan verder. zei je nou dat we gingen stoppen? Nee. Jawel. Zei je wel. Oké, daar gaan we. Wat fuck, ik ga te hard vallen. Lukt. Oké, ik heb het goed gefilmd. We gaan verder. We gaan verder, inderdaad. Doei, doei. Weet je waarom? Champ is de beste.